Ik wil gewoon zo snel mogelijk afmaken en ik wil winnen en ik probeer zo hard en zo snel mogelijk en alles wat ik heb probeer ik erin te stoppen. Het is indrukwekkend wat Lena Buitendijk Usain liet. En dan te bedenken dat dit nog maar een training is. Het is noodzakelijk om optimaal in de ring stappen te kunnen. Dat wit Buitendijk zoent haar eerste gevecht, want dat wie geen succes. Nee, mijn eerste wedstrijd was niet zo leuk. Ik kwam tegenover een dame die al het nodige had gepresteerd. En het was, omdat er dus weinig dames zijn in wedstrijden, zij of niet. Dus toen had ik zoiets van, nou, ik ga ervoor. En toen heb ik een pak rammel gekregen. Maar keihard ervoor gaan trainen en daarna ging het als een speer. Dus, Misschien had Buitendijk het pak rammel wel neder gaan om te komen wat ze nou is. Haar naam circuleert al in het grote Amerikaanse circuit en dat wil wat sissen. Ze jouwt haar dan ook hielendal voor de sport. Mensen met wielrennen hebben het ook, moeten soms heel diep gaan. Dat is met deze sport ook zo. Het is niet alleen maar dom stoten en trappen. En nee, je bent echt heel geconcentreerd met een strategie bezig. En vooral op een bokzak is het natuurlijk heerlijk even lekker ontladen. Dus ja, dat vind ik het mooie eraan. Je blijft ook lekker fit ervan. Goed zo. Trainer Hans Vruchten is onder de indruk van de mentaliteit van zijn pupil. Hij had er een speciale benaming voor. Ik noem het een beetje pitbull-mentaliteit. Het is dé grote kracht van Buitendijk, die het in de ring tieren energiek is en neer opjaan zal. Nou, daar blinkt ze enorm in uit. Als je zich erin vastbijt, dan laat ze niet meer los. En je moet er echt neerslaan en dan pas houdt ze op. Maar als dat dus niet gebeurt, dan blijft ze doorgaan. Dat is echt ongelooflijk. Ja, wij noemen het een leeuwenhart, echt een vechter in hart en nieren. Verliezen hier waard Buitendijk al Europees kampioen freefight. Bij die sport is het tastien om de chinstander naar de groen te werken en terug te vechten. Dat maait tak om weken bij het EK kickboksen in het Engelse Sheffield net. Buitendijk neemt het op tegen regerend kampioene Elaine Garnett. Wat kist verwacht je daar in Engeland naast? Heel veel klappen en trappen. Die meid is heel goed, ze is heel sterk. Maar ik heb me maximaal voorbereid. En met minder dan een winst wil ik eigenlijk niet naar huis gaan. Onder de tarriering zal het in elk geval net lezen. Lichamelijk is ze de kleervar en de beelden van de chinstander binnen goed bestuderen. Ek door de trainer. De relatie tussen die beiden gaat trouwens nog een stap verder. Want Buitendijk en Vruchten binnen ek boeten de ring partners van elkaar. Werkt dat een beetje? Ja, heel goed. Ja, heel goed. Ja, we hebben eigenlijk nooit ruzie oneenigheid. Ik zie het ook afgescheiden van elkaar. Als ik aan het trainen ben, dan is mijn trainer. En thuis dan is mijn partner. Dus dat zien we compleet gescheiden van elkaar. We trainen zo hard samen, dus we hebben ook absoluut geen haat en nijd tegen elkaar. En je hebt gezien hoe hard Lena slaat. Nou, ik doe echt de afwas al thuis. Neem dat maar van mij aan, hoor. Die blijft niet staan. Buitendijk is ambitieus, dat moet duidelijk wezen. Bij een eventueel Europees kampioenschap was het dan ook net litten. Want Amerika, dat is het grote doel. Ja, ik wil heel graag. Het kickboksen vind ik geweldig, fantastisch, hartstikke mooi. Maar ik vind het MMA, wat vroeger freefight heet, vind ik nog veel leuker. En daar zijn nog veel minder dames in Nederland. Dus ik hoop in Amerika daarin te kunnen doorbreken. En op dit moment ben ik goed op weg, omdat ik vorig jaar Europese titel heb gehaald ermee. En ik hoop toch nog wel een aantal jaren mee te kunnen draaien. Maar dat is haar ultieme doel, natuurlijk, wereldkampioen worden. Of dat lukt, dat moet je natuurlijk afwachten. Maar we gaan er in ieder geval wel voor. Het einde is nog niet in zicht. En, maar eerst Europees? Eerst Europees, ja. Engeland gaat plat, ja.